Welcome to Oleon, in our plant here in Oelegem, where we make natural chemistry. Please follow me. Here in Oelegem, we innovate a lot. We develop new products, new processes. We scale them up, we industrialize them, and this makes this old plant actually a factory of the future. And we have here a perfect example, our latest investment, which is a pilot plant for enzymatic esterification, where we can make our products in the future with much less energy consumption, much less CO2 emission. The greatest assets at Oleon are the people. We try to hire the best people, we try to train them, offer them opportunities for development. In return, they bring us their enthusiasm, their creativity, their motivation, and as a result, we have innovations like this one. Innovatie en duurzaamheid speelt een heel grote rol binnen Oleon. Dit kunnen we zien aan het feit dat bijna 10% van de werknemers binnen het departement Research and Development werkt. Die mensen werken continu aan onderzoek en ontwikkeling van nieuwe producten en processen. Een heel mooi voorbeeld hiervan is het Insight-project, waarbij we een nieuwe soort technologie hebben ontwikkeld op een industriële piloot. En dat we dus later op grotere schaal kunnen implementeren. De mensen maken het heel leuk, aangezien ze hun ervaring en expertise zeer gemakkelijk delen. We kunnen heel snel ook vragen stellen. Er heerst wel een heel goede sfeer binnen de productieeenheid en als de rest van het bedrijf. Wij doen vaak ook teambuildings. Wij gaan ook na het werk soms naar de plaatselijke kroeg. En dat maakt het echt wel heel fijn om hier te werken.